Vandaag is een heel ander, bijzonder achtergrondplaatje. En waarom? In 2016 willen de zorgverzekeringsmaatschappijen dat de huisarts in principe niet meer vergoed gaat worden en dat de gewone man dit zelf moet gaan betalen. Maar in principe is de huisarts natuurlijk, ja, zeg maar, de eerste lijns hulp. Zorgverzekering, dat die zorgt dat je, als je wat hebt, dat je op tijd naar het ziekenhuis gestuurd of verstuurd wordt. Dat willen de heren van de zorgverzekeringsmaatschappijen dus voorkomen. Je moet het nu zelf gaan betalen. En waarom ik deze mooie schitterende plant op de achtergrond ben, ja, dat is dan dat je zelf voorzienend wordt. Want dat wil minister Kleinsma zo graag. U kent het wel, dat kleine, lelijke, vieze, smerige gedrocht van de PvdA, die jou natuurlijk alle basiszorg wil ontnemen, met je moestuintje. Vandaar deze vrolijke plant op de achtergrond. Natuurlijk niet voor winstdoeleinden, maar om je eigen medicijnen te kopen. Maar laten we even heel eerlijk zijn. Wie is er nou echt ziek in zijn kop? De mensen die gewoon keihard werken en hun best proberen te doen? Of dat gedrocht van een Kleinsma dat alleen maar samenhuilt met de zorgverzekeringsmaatschappijen? Aan u de eer, of u wordt zelf voorzienend. En het zorgt ook voor zo'n leuk plantje, want dat plantje dat lost een hele hoop problemen op, als je hem goed rookt.